Boque confundinos. Túnanos miedo. A nos pordrem din pánico. Querido coronavirus. Lagami. Pisabo. Como no por véncenos. Nos ejército está más grande. Nos tem fe. Nos tem esperanza. Nos te ayuda a otro. Nos tem paz. Mas sobre nós, tá querendo em Deus. Respeita. Mi amigo Dan. Mi vizinha. Respetar nos família. Están enfermo. Están débil. Nos médico. É enfermeira. Nos heroína. Verdadero héroe. Nos a confia em Deus. Está na controle. Dios está na controle. Deus está no controle. Querido coronavírus. Deus está no controle. Denje mi confianza. Dios está na controle. Querido coronavírus. Deus está no controle. Bom dia, Muchanan! Dia adulto ng feliz Sabbath na cada de vos ng awimeinta. E sa nos ayagan na promesaba di eluna di May. Si aveta dos di May. Promesaba pa eluna aqui. Ita algo pa agradecer Dios kaba Muchanan. Vos anta kaba nos van alabar Dios? De Salmo 111, etavisa, alaba Senhor, lo me duna agradecimento na Senhor, correnter mi coração. Pisei muito não, vão alabe a meinta, antes nos promete cantica tabaita, e falo não, tá soya. E falo não, tá soya. Zoya, Zoya, Luna, ta Zoya, visando Dios amor. Parana, ta Bula, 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 Parana, ta Bula, visando Dios amor. Estrellana, sabría, brilla, brilla, estrellana, sabría, visando Dios amor. Estrellana, estrellana, tu, landa, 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 estrellana, tu, landa, visando Dios amor. Muchana, canta, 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 muchana, canta, visando Dios amor. Muchana, bula, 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 muchana, bula, visando Dios amor. Muchana, bula, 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 muchana, bula, visando Dios amor. Visando Dios amor. Hey, ¿vos na bula junto con nos? Ajá, Dios amor. Pansi que canta. No siguiente cantica te beberá. No está junto aquí na. No está junto aquí na. Alabando Señor. Alabando Señor. No está junto aquí na. Nos último cantiga também virá Senhor
magnífico votar. ¿Ok? Señor, magnífico votar. Digno para tu alabar. Digno para tu alabar. Magnífico votar. Magnífico votar. Digno para tu alabar. Oh, santo a votar. Santo a votar, Dios poderoso. Hosanna. Oh, santo a votar. Santo a votar, Dios poderoso. Lo mi alaba, Señor. Para su gran bondad. Para su gran bondad. Lo mi alaba, Señor. Mi alaba, Señor. Para su gran bondad. Para su gran bondad. Hosanna. Oh, santo a votar. Santo a votar, Dios poderoso. Hosanna. Oh, santo a votar. Santo a votar, Dios poderoso. Amém. Danke na cada de vocês canta junto conosco. Nos sentimos seguros ao menita que vocês está contento, vocês está alegre, vocês estão alabando Deus e vocês dão todo honor e glória. Danke por vocês bonitas ternas. ¿Qué tal? Pa' mi Dios, un testigo fiel. Ganando mi estaba y contando. Compartir su amor, un culo mi bay. Ganando pata Jesús. Ganando mi estaba y contando. En palabras fiel, en amor de Dios. Ganando mi estaba y contando lo que Dios por así pagó. Ganando mi estaba y contando que mejor de mí, mejor digo. Ganando mi estaba y contando pasó mi que tama Jesús. Oh, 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 mi que tu un amor y después na otro na. Ganando mi estaba y contando, recibiendo perdón y también perdonar, de servicio y obediencia y bondad. Ganando mi estaba y contando, en palabras fiel y amor de Dios. Ganando mi estaba y contando lo que Dios por así pagó. Ganando mi estaba y contando que mejor de mí, mejor digo. Ganando mi estaba y contando pasó mi que tama Jesús. Mi que tama Jesús. Sin manera ganando mi estaba y contando en palabras fiel y amor de Dios. Ganando mi estaba y contando lo que Dios
Oh, Dios mío. Acá no sé qué contar, Dios mío. Me estaba yendo para mi obra misionera, pues mucha nan. Estaba de único que no sabe. Que sábado à tarde, assim, aqui nós estamos ali, assim, nós obra missioneiro. Obra missioneira? Seguro. Que feita? Tem tasco da papia passo mês, já para 3 anos acaba. Não, é tasco, não tá papia disso só. Disso mês, para sombra, tem diferente mensagem na riba. Já para 3 anos acaba, nós sabemos trata, é parte de valor que nós mesmos temos como mucha e como cada pessoa. E é de 2 anos a trata por compromisso. Compromisso? Compromisso, uma palavra grande, pero lo que nós permitir, a coisa nós ser cumprir, sim, compromisso. Então, aqui nós estamos tratando de bem-aventurança. Bem-aventurança? Guaca. Mira, nós temos aqui na algum carro, não? Smiling face. No, pero así, lamentablemente, nos cara nan triste, cara nan kota llora, então a pessoa não sabe se emocionar aqui, que não porta bem-aventurado, apesar de coisa malo, que não porta passar de gente porta trata nan malo. Sim, el 1 de janeiro aqui, nos trata, é um que bisa bem-aventurada e pobre na espírito. É pobre, não dizem. Tem que não tem 100 e outro que tem 100. Pero pobre de espírito significa que não nota rabia, tem ódio, não tá grita. Não tá mentira, não tá parte a palavra maoso tampouco. Não tá obediente e não tem amor de Deus de no coração. Então, precisa de Indra tem que vai, assim nós por ganhar mais mucha, quando nós por se de bem-aventurança da área. Assim também vai bem buscar roupa mucha, não? Seguro, Deus tem. Botar tá bom? Agora, então, me tá guardado. Assim na mesma dividida na nota importante de onde nós habitamos. Cada um de nós campos também de um lugar diferente, mas ainda está chega de nós na bom venir, temos um programa e feliz sábado na cada um de nós. Depois que nós acabamos de escutar, nós primeira parte de etapas que a papel passou o mês, chega que corda nós não com a luna aqui, nós também trata de bem-aventurança. Bendicionada cada um de nós que está obedecendo a palavra do Senhor. A partir de agora, nós podemos dar para ouvir e parte mira, indiferente, agora que a partir tem outro. E tu cara bonita aqui, bem-aventurada cada um de nós. Essa que nós estamos lendo no book de Mateus 5. E bem-aventurada está um povo de espírito, que está aqui de Mateus 5, versículo 3. E de forma em nós passa entre a luna e nem aqui com a bem-aventurança. Pero está chegando tem algo mais especial. De a luna de mei aqui
na final de luna, nos últimos sábados, nós temos um programa especial para tudo emocional que está em risco. Sim, emocional que está o tratar malo. Então, nós também temos um dia de oração mais especial. Mas nós estamos começando a rezar com uma cadena de oração para emocionar aqui. Mas prometo que isso está que nós estamos usando 2 glas verdes de com passinho de uma emocional aqui esperança. Pastor, é bem-aventurança está mostrando que agora nós temos amor de Cristo no nosso coração, nós lo porta feliz. Pensei, nós temos cara não feliz. Tem algum cara não triste, mas bem-aventurado, está cada um de nós. Então, agora, para nós, luna de oração, nós também temos uma cadena de oração. A cadena de oração aqui, nós também seguimos da seguinte maneira. Nós também usamos algum rap, nós também usamos de papel. E como a outra sábado, 2 de maio, já nós vamos pôr som de prometo de maio, a som de 2 de maio, nós vamos pôr muito, passando nós por forma, nossa cadena de oração. Pois nós chamamos, pedir mami, pedir papi, papelitos, assim que você pode trabalhar na cadena de oração. Você pode trazer o papel de corante, também você pode trazer ele com outra coluna também. Assim que vamos junto, vamos formar nossa cadena de oração, fazendo oração para tudo nós emocionar, o que está ganhando na mês, tem qualquer problema. Então, o plasma aqui, está dizendo que bisa você na cada bendicionar você não está. Então, agora nós também fazemos oração para tanto, não pode ter risco, e cada de vocês está com a cumprir. Não não olvidar, cada quase bem, se mango passa, ao sábado, mas para bem, bendição de Deus para vocês não. Não é nenhum número de vocês não. Mas se tem sim, menina tu assim, ano, e nós estamos num viagem mais para bem, hip, hurra, isso não vai dar Aiden Martes. A quase ano, para bem, bendição para cada de vocês não. E nós também assim, oração, para que Jesus por seguir bendicionar cada de vocês não. Lá nós reza, será o e reza onde o da Indra. Nós estamos na cielo. Danke, Senhor, para o amor que vai mostrar a cada de nós durante o dia não vai passar. Bendicionar tudo emocional, que pode ter um problema. Também nós que pedir bendição para tudo nós emocional que vai cumprir amanhã. Bendicionar tudo que está sentado a ainda para escutar o programa. Que no nosso programa até o final, nós estamos pedindo em nome de Jesus. Amém. Agora nós também para nós les de São Escola. E 2 les na cuna e kinder está papiando de mesma história. Esse é o momento daqui, vai correr você também, sabe você também acaba? Já se tira de sua Bíblia, para assim nós vamos passar e 2 les na aqui. Você acorda o versículo de memória? É som de classe de cuna, está queda de Salmo na 122, 1. Salmo 122, 1. Que está avisando nós a trover? Está avisando nós para nós vamos na casa do Senhor. Salmo 122, 1. Para nós vamos na casa do Senhor. E é outro que queda de Jeremias 29, 12. Isso está avisando nós para nós assim oração e lo me escucha vosso. Assim, oração e lo me escucha vosso. Jeremias 29, 12. Tem lugar que você gosta para você sentir tranquilo e não? Quizás você cansar, hora que você correr hunga e depois você vai sentar sossegar. Ou tem les para trás, por exemplo, você suer, você vai sentar num lugar quieto, tranquilo e não para você assim com les, não é verdade? Jesus também tem lugar favorito, porque vai penar. Meia-noite, ele está dizendo nós, prometo ainda abre, você mira homem que passa no campo, e ele vai na terceiro não, e ele sim da banda de terceiro, e está rincando o dia e não, para assinar e por papo, você tata que está na chelo.
Jesus estava a custar a oração na sua tata. E segundo Jesus estava a crescer, seu maior não foi de temprano, de idade temprana, estava a sinal de história na Bíblia. E com Jesus aí acaba, já Jesus estava no templo, e ora está no templo, e da escuta, na qual a rabina estava a lesa. Não estava a lesa rol assim aqui, ou por mira, mas era rol na cabeça, com diferente pintura e letra da escrever. Assim Jesus estava a escutar mais atento. Pero ora Jesus estava em 2 anos que estava no templo, e mês a tuma herói, e ela lesa para não. Tur gente estava a maravilha, mas já assombrar de explicação que Jesus estava dando sobre o Espírito Santo de Deus estava arriba de. Assim Jesus assim cresce e estava a visitar o templo. Jesus havia um grande e estava assim a turrende como não se comportar no templo, na igreja, na missa que nós temos hoje. Esse hora nós também na igreja, nós mestres está silêncio. Nós estamos papia de missa. Tá bom para nós cantar, escuta e também lesa a palavra de Deus. Assim não tanto muito na maneira Jesus, nós também mestre vai à igreja e Jesus está contente. Ora nós está na igreja com nossa família, que ora que tem serviço, tá bom para nós também vai na igreja. Meu esposo, por Jesus estava chiquito, quando estava também no templo, nós temos a sinagoga of Snow, nós temos a igreja. Bom, nós está sempre referente, ora nós está na igreja. Guarda, Micaela, orar mo. Micaela! Micaela! Abrir, mamá? Vini, nós temos que começar. Micaela, me sinta cerca de mim. Mamãe tem uma pergunta para. Vale chegou camba? Sim, mamá. Micaela, seguro, badra chabukamba? Mamá. Apone turcos na oro, Micaela, badra chabukamba? Mamá, contra mi 3 días, mamá. Ese da por mi cola, eu me pouco de ler. Agora, eu tinha o texto de memória da vista, el abolve, pise, patitos, pia. Putasti mami, pastorea mi canela, Juan 21:16. Cuma ini kita hope interessante. Pedro estava intranquilo. Me vai piscar, ele avisa e outro discípulo. Siquiera piscando, está haciendo algo. Basta dia acaba con a crucificar Jesus. Por de su resurrección, él aparece 2 días acaba nanán. Y estaba tan maravilloso para mirar y saco está vivo. Jesús no ha mencionado que Pedro a ninguém 3 viaja. Ainda Pedro estaba lleno de vergüenza. Estaba sin vergüenza de lo que él hacía. Y él pide a Dios para perdonar. Quizás él quiere también que Jesús lo no confíe más. Algún día otro discípulo también había pisca con Pedro. Nang a pisca entera noche y no hay ni un pisca. Me inta ora nang a regresar back canto, de repente na mira hombre. E hombre que bisa nang tiralia ne outro banda ne banda derecha.
Y esaki mucho nang ahasi. Y de repente nang ahaya, pipisca. Kunang no por ahisa. Y Juan, ariparakuta, Jesús. E digo Pedro, ta Jesús. Y Pedro mucho nang kibosota quiere. E la pula for de boto corre vai. Landa corre vai cerca a Jesús. Anto einana Jesus a prepara desayuno panang pisca panang pora desayunar kuni. Y einanang ela puntra Pedro algo opi importante. Pedro, botaste mami? Cuida mi carnena. Pedro dijo, sí señor, vos saco mi estimado. Ela vuelve puntre, Pedro, botaste mami? Pedro dice, sí señor. Y de 3 pia, la vuelve visa. Pedro, botaste mami, más que saquinan? Y Pedro dice, Señor, vos a turcos, vos a mi estimado. Jesús dijo, cuida mi carnena. Y Jesús dice, seguime. Y se estaba lespa Pedro saco Jesús acordone. Y con Jesús time y con un plan grande para Jesús. Para cuidar Jesús su carnena. Muchanan, vos nan también. Sí, muchanan. E pergunta na vos nan también. Vos nan estima Jesús? Ahora Jesús que para vos nan también yude hasi e obra. De cuida y yudele para así más gente conocer DJ. Bom, laga com elas aqui porta parte de nos vida. Para nos estimar Jesus com internos coração e o dele plama e evangelho. Esse aqui está para nos les de primária. Ok, Tina, agora é o momento para você na les. E nós vai ter um pouquinho de ponto de poder awe e nós na les 5. E, então, que título está avisa-nos? Estrangeiro me meio de nós. Então, nos versículo. Mas nós te queremos que nós te salvar para a graça do Senhor Jesus. De mesma maneira que nós também. Hecho não de 5 de 5. Ok, que nós te salvar para meio de graça, pero não também. Quem está não? Vamos aquele assunto que agora aqui para nós. Para nós saber o que está passando. Mas compreender que tem reunião aqui que está tendo disciplina, que está tendo pleitamento. De como? Por semelhante da que a conversa não vira piba maneira Oh, uau! Algo outro sério. Sobre segundo o texto, está visa para monitor, e não está visa por a graça de Deus para o judeu não só. Pois, está pensando para entender coisas aqui tem reunião aí. E dado o momento que quando a hasi, ora quando a mira quando não por aí chega nenhum acordo. Não ayama, mandayama Pablo e Barnabas. Ei, Pablo e Barnabas, a Santa Cora na começa a trabalhar junto, na Amanda yama na, anto ora na bini em nada tem reunião, anto na a começa a parte. Você não sabe que é great, ora com Pablo com Barnabas aí na a começa a testificar, conta na por outro na é bom trabalho que estava passando na campo missionário quando estava gana alma na contur é gentil, andava a escutar a palavra e aceitar essa aqui dentro do coração. Pensei, ora que eu vou estar crescendo, vou crença na outra, não como tenho que fazer. Eu tenho que fazer tierno, sim. Eu tenho que apresentar a crença tierno na outra, não. Então, você não, mas que não me gusta, Jesus, ela chama Pablo para trabalhar, não? Esse é o seu trabalho, apresentar o evangelho
na e gentil não. Example, não estava a conhecer Deus, não estava a preocupar com Deus mesmo. E se estava a Pablo, seu trabalho. Essa é de reunião aqui, dado momento na comissa papia, e Pedro e Santiago alanta para e na papia na favor de e gentil não. Na mostra texto na clave camina nos por mira com Deus, Deus, também Deus de tu rende. E nota de judioso, e nota de não tem distinção de persona cerca nos Deus. Então, me gusta com eles a piscina na final, Fernando. Esta visa, a discussão acaba. Espírito Santo até se turende na acordo. Então, na visa, digo, o segundo passo está para escolher gente para ir a boa notícia cerca de cliente na gentil. E boa notícia da batata, que não mestre viva comportar assim maneira judeu. Não, Deus a chama-nos tur. Tremendo lição antigo, ele é aqui assim abo. Ele é nós, cada está único e diverso. Que nós, cada está único, nós está único. Ami está único, abo está único. Então nós cada está diferente. Nós não está mesmo coisa. Nós está sempre mesmo Deus. Interessante. O que mais pode assim, Fernando? Nesse Tatiano, ora me dá conta, outro me criança. Ok. Tierno de conta, outro boa crença. Importante. O que mais? Turena tá bom menino em casa de Deus. Amém. Nos turta bom menino em casa do Senhor. Tinerna, que não tem distinção de pessoa cerca de Deus, nos turta bom menino. Nós não me servira judeu, viva maneira judeu, praticar coisas de judeu para nós estar salvar. Essa é a essência de eles. Pensei, ela avisa, o texto de memória da avisa, mas nós está querendo que nós está salvar para meio de graça de Senhor Jesus. De mesma maneira que não também está. Awe, lá nós que de acordo, Deus está chamando-nos tur bem cerca de. Não importa o color, a raça, de onde vai vir, com rico botar, nada. Deus quer para tu rende bem cerca de pessoa que estima-nos, cada um. Essa aqui estava dando nos les, awe de menor, me espera que você não poderá saca o piles vos nan também e para nós finalizar nós pedimos uma palavra de oração esperando que você a turmucha a capta turna les na fora de cuna te a orna menor e que você não passa duche você não enjoy junto com nós de parte na aqui lá nós temos uma palavra de oração nós teresa. Nos bondadoso Deus, Tata Santo, awe meinta, nos está agradecido na voz Senhor para vida, para saúde e como está cuidando e protegendo cada de nós, Senhor. Tata Santo, nós está pedindo awe Senhor, para a bendição estar conosco, Senhor. Danke para tudo o que vai vir assim e danke para eles que nós para estudar de menor também, Senhor, agora aqui. E, Senhor, cultura lesna de cuna, primária e menor, Senhor, kinder também pode dar de grande bendição para cada de nós. Senhor, queda conosco, dona-nos de boa força, bom amor e cultura conosco, se vai bom, guiando cada de nós em situação aqui conosco dentro de vírus de corona, para nós saber que o Senhor tem plano bom para nós, Senhor, e nós está confiando em boa data cada momento. Danke para turcos, em nome de Cristo Jesus. Amém. Radio Speranza Corazón. Radio Speranza Corazón. E radio culo cambia tu vida.
Laten we bidden. Dank u, Vader in de hemelen, voor uw aanwezigheid bij elkeen van onze kinderen. Wees met ons in deze Sabbatschool en we danken u in de naam van Jezus Christus. Amen. We zijn blij dat we weer in de les samen kunnen zijn, studerende voor de groei van elkeen van jullie. Gezegende Sabbat voor jullie ook. En ik hoop dat deze dag ook een heerlijke dag mag zijn dat we doorbrengen met Jezus Christus. En de les van deze week praat over sola scriptura. Alleen maar de geschriften. En de kerntekst zegt, vinden we in Hebreeën 4:12. Het zegt, want levend en krachtig is het woord van God. Scherper dan een tweesnijdend zwaard. Het dringt diep door tot waar ziel en geest, been en merg elkaar raken. En het is in staat de opvattingen en gedachten van het hart te ontleden. En deze tekst praat voor zichzelf. Het verhoogt de Bijbel en het laat zien dat het woord van God de Bijbel is. Het is scherp als een tweesnijdend zwaard. Het is levend en actief. En het dringt door naar binnen. En het is scherp. En hou rekening daarmee. En dit gaan we deze week bestuderen. Alleen de geschriften. Sola scriptura. Maar mag er geen andere geschriften zijn, andere boeken die geschreven zijn, die ons kan helpen in de geestelijke dingen? Natuurlijk wel. Er zijn verschillende mensen die goede auteurs waren, die de gave hebben om te schrijven. Er zijn verschillende geschriften die zijn geschreven, die te maken hadden met de geestelijke gedeelten, of vertaald zijn, maar het mag niet hoger zijn dan de Bijbel of gelijk aan de Bijbel. Maar we moeten rekening houden dat elkeen van ons een zondaar is, maar degene die de Bijbel heeft geschreven is heilig en goddelijk en hij heeft de auteurs van de Bijbel geïnspireerd om het woord te schrijven. Bijbel is de enige die de Bijbel kan zijn. Er zijn mensen die denken dat omdat de Bijbel zo oud is, velen zeggen, er zullen enkele veranderingen zijn, andere variaties zijn, of enkele logica's zijn, en enkele dingen die je erbij kan zetten. Laten we kijken wat de gedachte is van God als ik iets erbij of mag zeggen ja of nee. Laten we zien hoe God dit bekijkt voor wat betreft zijn woorden. Wat heeft God gezegd of geschreven over of ik iets mag veranderen, ja of nee? Want de Bijbel is moderner. Alles verandert. Maar het woord van God is altijd hetzelfde. Er is zelfs uitgekomen op de internet dat er bepaalde mensen spraken dat er een nieuwe Bijbel moest komen. Maar laten we kijken wat de Bijbel zelf tegen ons zegt. En wat de gedachte is van God hierover. De Bijbel zegt in Galaten 3. Zegt, en de schrift die tevoren zegt dat God de heidenen uit geloof rechtvaardigt. Let op. Heeft tevoren aan Abraham het evangelie verkondigd. In u zullen alle volken gezegend worden. Wat zei God? Alle naties zullen in u gezegend worden. Zij die uit het geloof zijn, worden dus gezegend tezamen met de gelovige Abraham. Kijk, let op wat de Bijbel zegt. Zelfs in de tijd van Abraham zag God dat het nodig was dat er een boodschap naar de heidenen ging. Dus kijk het verschil, heidenen en Abraham.
Wie zijn de heidenen? De heidenen zijn degenen die niet in Jezus Christus geloven. Degenen die Jezus nog niet hebben gekend. En die waren de heidenen. En degenen die Jezus volgden waren de christenen. Jezus die van tevoren keek, zag het als nodig, zodat hij de heidenen zou rechtvaardigen. Dit heeft God gepredikt eerst aan Abraham. En er staat geschreven in Abraham, wij die heidenen zijn, of die niet in Jezus Christus geloofden of heidenen waren. Als ik niet in Jezus Christus geloof, dan ben ik deel van de heidenen. Maar degene die in Jezus geloven, dan ben ik christen. Een christen is een volger van Jezus. Dus God zag dat het nodig was dat hij de heidenen wilde verlossen. En hij heeft het eerst gepredikt aan Abraham, zodat het door middel van Abraham tot de heidenen kwam. Dus hij zei ook, in jou zullen alle mensen geheiligd worden. En het is niet iets van nu, het is iets van Abraham was iemand van 4.000 tot 5.000 jaar geleden. En God zei, door middel van hem zou het woord naar beneden komen tot nu toe. Dus degenen die nu in Christus zijn, zullen samen, en zij die geloven in Jezus, zullen samen met de gelovigen gezegend worden. En de zegeningen die we nu in het woord vinden, komt vanuit Abraham naar beneden. Dus God heeft een plan voorbereid, zodat zijn woord tot ons zou komen. Van tevoren tot tegenwoordigheid. God zijn reactie als je iets wil veranderen aan het woord. Want vergeet niet, als het woord van 5.000 jaar steeds tot nu toe komt, kan ik iets veranderen omdat onze tijd modern is, kan ik iets veranderen. Laten we kijken wat de Bijbel zegt. Galaten 3 en 1:3. Oh. Zijt gij zo onverstandig? Gij zijt begonnen met de geest, eindig gij nu met het vlees? Sorry. Het zegt, ook al zou een engel van de hemel een tegenstrijdige evangelie preken, die zou in vers 9 wordt het weer herhaald. Dus de Heer herhaalt het 2 keer, zodat het niet verkeerd gaat. Dus wat God hier zegt, alleen maar de geschriften, als iemand anders, gelijk wij vroeger eens gezegd hebben, zegt dat nog eens. Indien iemand uw evangelie predikt afwijkend van hetgeen gij ontvangt hebt, die zij vervloekt. In Openbaring 22:2. 22:18, sorry. Het zegt, ik betuig aan de ieder die de woorden der profetie van dit boek hoort. Indien iemand hieraan toevoegt, zal hem toevoegen die plagen die in dit boek beschreven zijn. Dus ik betuig aan een ieder die de woorden der profetie van dit boek hoort. Indien iemand hieraan toevoegt, zal hem toevoegen de plagen die in dit boek beschreven zijn. En indien iemand afneemt van de woorden van het boek deze profetie, God zal zijn deel afnemen van het geboomte des levens en van de heilige stad, welke in dit boek beschreven zijn. Dus met andere woorden, het is geen spelletje. God heeft duidelijk gesproken. Waarom is God zo dat je geen punt of een komma mag veranderen? Dus ik mag niets veranderen. Waarom is God zo streng voor wat betreft zijn woord?
Waarom is hij zo erg? Weet u dat God een onberekenbare prijs heeft betaald zodat zijn woord tot ons kan komen? Omdat het woord tot ons mag komen is niet iets makkelijks. Nu in 2020 lopen we met de Bijbel onder onze armen. Mensen lopen overal en preken dingen die soms niet in de Bijbel staan. En waarom is God zegt, niemand mag iets afnemen. Waarom is hij zo streng op zijn woord? Want hij heeft met zijn leven betaald, zodat het woord bij ons mag komen. De dingen die Jezus ervaren heeft, zodat het woord bij ons komt. Jezus heeft de hemel achtergelaten, zodat het woord tot ons mag komen. Jezus heeft de hemel verlaten. En hier is hij tussen de dieren geboren, want er was geen plaats zodat hij geboren kon worden. Dit alles heeft hij meegemaakt, omdat zijn woord komt. Jozef en Maria, die zich gescholen moesten houden, omdat Herodes het kind wilde doden. Dus ze waren vluchtelingen, gescholen. En aan het eind, ze hebben Jezus geslagen. En daarna hebben ze hem gekruisigd aan een kruis. Daarna hebben ze de apostelen achtervolgd, zodat zijn woord niet tot ons komt. Dus daarom zegt God, neem niets af van het woord. Want het is niet zomaar 1, 2, 3 dat het woord bij ons is gekomen. En het woord van God stresst op ons, sola scriptura, alleen maar de geschriften. Jullie moeten de geschriften lezen, want in die woorden vindt u verlossing. En nergens anders. Soms heb ik gezeten en gedacht en er kwamen tranen in mijn ogen. En als ik zit te denken aan de dingen die ik geleerd heb. Toen ik 26 jaar oud was, heb ik de Bijbel leren kennen en besloot ik om te doen wat de Bijbel zegt. Voordat ik daar kwam, hoeveel leringen heb ik geleerd over de geschriften. Dus ik heb duidelijk geleerd, want ik hield van de dingen van God. Niet al nu en vandaag ben ik bezig met de dingen van God. Ik hield van God en ik wilde altijd met de dingen van God te maken hebben. En ik herinner me. Bijvoorbeeld de vagevuur. Dus het leert jou dat je eerst naar een plek gaat waar je dan verbeterd wordt, waar je schoongemaakt wordt om weer om door te gaan naar de hemel. En de Bijbel leert mij in het boek van Thessalonicensen, die leert mij wanneer iemand komt overlijden, gaat hij in het graf. En wanneer Jezus komt, zegt de Bijbel, dan gaat de graf open en dan zullen de doden opstaan om met Jezus te ontmoeten. Maar wat leert de vagevuur mij? Maar je kan leven. Ja, maar met je fouten blijf rustig, want je moet toch eerst door een plek waar je goed gemaakt wordt voordat je bij de hemel komt. Maar God dank de Bijbel. Ik herinner me nog. Elke donderdag was er een hele grote beeld en het ging in de buurt bij elke huis. En het kwam bij mijn huis ook terecht. En dus kwam dat beeld van de heilige Maria. En er was een potje om je geld in te gooien. Want ik hield van God. En dus ik gooide dat geld erin. Kwartjes en dubbeltjes. En ik zette het in die bakje. Zodat Maria Jezus kon vragen voor mij. God zij dank de Bijbel. Dat in het boek van Johannes 2:5 staat. Waar ze bij Maria waren gegaan. Om iets op te lossen, zei Maria tegen ga naar Jezus. En doet wat hij zegt tegen jullie. Dus de Bijbel heeft mij geleerd om direct naar Jezus te gaan. Niet eerst naar Maria. Want Maria kan me niet helpen. Toen Maria leefde, heeft hij me gezegd om naar Jezus te gaan. Dus ik herinner me het aanbidden van beelden. De tweede gebod is eruit gehaald. Toen ze de tweede gebod hebben weggehaald, dat je geen beeld mocht
aanbidden, kon ik dus het beeld wel aanbidden. Maar de Bijbel leert mij, als je je zonden wil belijden, dan moet je je kamer in. En jij met jouw God, ga je met jouw God praten en communiceer je met God. Maar wat heb ik als klein kind geleerd? Stonden we in een lange rij. En als je helemaal achter stond, werd je moe. Moet je wachten in de rij, want je moest bij de priester biechten. Maar de Bijbel zegt tegen me, ga in jouw kamer en ga daar met je God handelen. Deze zijn leringen die ik heb geleerd toen ik klein was. Toen ik de Bijbel niet kon lezen. Dus ik was niet zo jong. Zelfs tot mijn 26e jaar had ik die leringen. Op mijn 26e, toen ik de Bijbel zelf kon lezen, besloot ik wat alleen maar de Bijbel zegt te volgen. En dat is sola scriptura. Jezus heeft een prijs betaald zodat het woord bij ons komt. Daarom is God jaloers voor wat betreft zijn woord. Ik heb op de internet gekeken en hoeveel andere leringen er zijn. Volgens wat geschreven staat in 2018, er zijn ongeveer 3000 kerken, dus 3000 zoveel meer leringen. Elkeen heeft een andere lering. Daarom, God zij dank, dat God ons heeft gewaarschuwd. Zorg ervoor dat niemand jou voorliegt, want er zullen vele valse profeten komen. En Jezus heeft het duidelijk gemaakt. En in het boek Jesaja 48, want als je zegt in de tijd van Abraham tot nu, kruiden drogen op. Maar de bloemen worden droog. Maar het woord van God blijft voor eeuwig. Dus het zegt dat het gras en de bloemen drogen. Mensen worden geboren en gaan dood. Maar het woord blijft leven. Hoeveel de mensen van de Bijbel, hoeveel mannen van de Bijbel die geleefd hebben, met de Bijbel hebben gelopen, overleden zijn. Maar het woord van God leeft steeds. Daarom zei God, sola scriptura. Want de Bijbel is het woord van God, leeft, het is actief, het is scherp en het doordringt. En daarom is het woord tot de dag van vandaag levend. Ik heb enkele voorbeelden gezet, zodat we kunnen vergelijken. Ik heb enkele beelden gezet. Ik hoop dat u het kan zien. Dit is de hemel. Er zijn enkele pijlen erop, pijltjes. Aan het begin van die aardbol heb ik enkele voorbeelden. Zei God tegen Abraham in Genesis, in de eerste boeken van de Bijbel. God zegt tegen Abraham, ga uit van je ouderlijke wonen en ik laat je zien. Dat God heeft Abraham bij een speciale plek gestuurd en daar begon God Abraham instructies te geven over de woorden die geschreven moeten worden, die tot de dag van vandaag gestuurd moeten worden. Dus boven staat, zij gaat uit je huis naar een ander land, naar een onbekend land. En daarna zei God, van jou zullen vele gezinnen in de wereld gezegend worden. Dat is Genesis 12, vers 33. Van jou zullen alle volken gezegend worden. Van toen, dat is de eerste tekst die we hebben gelezen. God van tevoren, om de heidenen wilde rechtvaardigen, heeft hij dit woord aan Abraham gegeven. Dus vanaf Abraham tot onze tijd, deze rode lijn die ik heb gezet, vertegenwoordigt bijvoorbeeld Abraham die helemaal naar beneden komt, nu in onze tijd. En dat is heel veel jaren en vrij ver. Maar in deze rode lijn zitten alle onderdelen van zegeningen dat God heeft gezet, dat tot ons kan komen op de dag van vandaag. Alle woorden, alle
verbonden, etc. En laten we die strategische plan zien dat God heeft gebruikt. In de tijd van Abraham was er een volk die tot het nu moest komen. Laten we in Deuteronomium 7:8. Maar omdat de Heer u lief heeft en de eed hield, die hij uw vader gezworen heeft, de Heer u met een sterke hand uitgeleid. Sorry, 7:6. Want gij zijt een volk dat de Heer uw God heiligt is. U heeft de Heer uw God uit alle volken op de aardbodem uitverkoren om zijn eigen volk te zijn. En in 1 Petrus 2:9. Kijk goed naar deze twee teksten. Als we naar die lijn kijken van boven tot naar beneden, laten we deze twee verschillen geven dat de Bijbel zichzelf interpreteert. Eerst zegt het, omdat u een heilige volk bent. God heeft u gekozen en een speciale volk. In 1 Petrus 2:9 staat: gij zijt echter een uitverkoren geslacht. Dus God heeft je uitverkoren. Een koninklijke priesterschap, een heilige natie. En het zegt ten einde: een uitverkoren geslacht, een heilige natie, een volk ten eigendom. Als we nu de lijn volgen van de lering, van de lering die God heeft gezet, is dezelfde lering dat God aan Abraham heeft gegeven. Daarom wordt gestrest op alleen maar de geschriften. Als de wereld alleen maar de sola scriptura heeft begrepen, zouden er vandaag de dag niet zoveel leringen en zoveel kerken zijn. Want de Bijbel praat over sola scriptura, niet nu, maar zelfs in de tijden van Abraham. De geschriften als de leidende norm. De schrift als de leidende norm. In de tijd van de apostelen was er, kunnen we zien in het boek van Handelingen 17:11, praat het over een bepaalde. We gaan naar Handelingen 17. En de mensen van die stad. En deze onderscheiden zich gunstig van die Thessalonica. Daar zij het woord met alle bereidwilligheid aannamen en de dagelijkse geschriften nagingen of deze dingen zo waren. Zelfs in Berea keken ze of de boodschap klopte met de dingen, of ze echt zo waren. Dus die lijn blijft van die tijd naar de tijd van Abraham. Hetzelfde. De eenheid van de geschriften. De eenheid van de geschriften zo zuiver in elkaar. Want welk onderdeel dat je niet begrijpt in het Nieuwe Testament. In de tijd van Jezus. Wat deed Jezus? Jezus moest met de discipelen in Lucas 24 en 45 in versen. Waar de gedachten van de discipelen werden geopend zodat ze konden begrijpen. Hoe heeft hij het gedaan? Jezus heeft het teruggebracht in het Oude Testament, zodat ze de verlossingsplan over de dood en de opstanding van Jezus konden begrijpen. Dus de eenheid van de Bijbel is zo zuiver, zo perfect, dat je moet teruggaan in die lijn in het Oude Testament, in de geschiedenis. Want de Heer heeft altijd de geschiedenis of punten in de Bijbel, zodat men kon begrijpen de essentie van de verlossing.
Je moet teruggaan in het Oude Testament. Voor de eenheid van de geschriften moet je teruggaan in de gehele geschrift. In de tijd van Mozes. In de tijd van Mozes noemt de Bijbel een belangrijke tekst. En Exodus in En de Heere zeide tot Mozes, schrijf dit ter gedachtenis in een boek. En heeft Mozes gezegd, schrijf het op. En in vers 16 in dezelfde boek. De Heere heeft een strijd tegen Amalek van geslacht tot geslacht. Dus de Heer heeft Mozes laten begrijpen dat het volk constant in strijd zijn tegen de duivel van generatie tot generatie. Als je nu kijkt naar de nieuws en je ziet hoe de dingen gaan, dan begrijp je dat zelfs in de tijd van Mozes schrijft het, zodat generatie tot generatie weten van die strijd. Dus nu hebben we strijd, maar het wordt uitgelegd vanuit de gedachte van sola scriptura. En het zegt tegen Daniel, schrijf het op en zegel op. God zei tegen Daniel, maar wat u betreft Daniel, luister naar, hou deze woorden gescholen en zegelt het boek. Het boek die je hebt geschreven over de dingen, zegel het en schuil het tot het einde der dagen. Als het gezet wordt tot de eindtijd, dat betekent dat we nu kunnen lezen wat de Heer heeft geschreven van die tijd. En wat zegt de Bijbel tegen ons? In de Openbaring. Gezegend is degene die deze woorden hoort. En let op aan de dingen die geschreven staan. Dus Mozes gezegd schrijf. Hij zei tegen Daniel schrijf. In 2 Timotheus, de gehele geschriften zijn ontworpen door God. God zei zelf tegen, schrijf het op. Schrijf het als ter herinnering. Dus God is degene die zei, schrijf op. Dus daarom zegt hij, haal niets van het woord, want God heeft het geschreven. En God, die de einde tot het begin weet, hij heeft gezegd, kijk uit dat je iets weghaalt van mijn woord. En dat is heel belangrijk. Dat is de helderheid van de geschrift. God heeft de helderheid van de geschriften gebruikt om de gedachten van de discipelen uit te breiden. Als je even luistert in Matthäus 21. En Lucas 6 zegt, hebben jullie niet gelezen wat David heeft gedaan? Dus Jezus heeft ze gestuurd om te kijken naar wat ze al hadden gelezen. In Matthäus 22, 21. Hebben jullie niet gelezen wat de Heer heeft gesproken? In Lucas 24, beginnende bij Mozes en alle profeten, heeft de Heer uitgelegd de dingen die nog moesten gebeuren. Welke relatie? Wat heeft Sola Scriptura met Ellen White? Welke relatie bestaat er tussen de boeken van Ellen White en wat geschreven werd door Ellen White? Is de Bijbel eerst of de Ellen White eerst? Dus het staat geschreven dat Ellen White zelf heeft gezegd dat de Bijbel de hoogste autoriteit is en de norm en de belangrijkste norm en standaard van het geloof in Joël. En het zal gebeuren hierna dat ik mijn
geest zal gooien op de hele wereld. En uw zonen en uw dochters zullen profiteren. En de ouderen zullen dromen en de jongeren zullen visies krijgen. Dus hou daarmee rekening. Als u een van de mensen zegt, wat de Bijbel zegt in Jesaja 28, naar de wet en naar de getuigenis, dan is het een van degenen kan zijn die dromen kan ontvangen en visioenen kan ontvangen. En wat gebeurt er dan? Je moet het schrijven en doorgeven aan het volk. Want God verwacht dat ook van u. Voor Ellen White, als het aan de wet en de getuigenis onderhevig is, dan is er geen probleem. Als het niet volgens de getuigenis van Jezus, dan moet je het opzij leggen, want het is niet van God. En voor het laatst, alles wat het woord van God ons gebiedt, de bestudering van de Bijbel vraagt opoffering van ons. Net zoals een mijnwerker moet graven om een sieraad te vinden. Dus we moeten blijven doorgaan om die schat te zoeken in het woord van God. God zegen u. Ga door met het leren van de les. Dat is belangrijk. Laten we danken. Bedankt, eeuwige Vader, voor uw woord. Zegen uw woord in elkeen van ons, zodat wij uw wil mogen doen tot aan het einde en tot in de eeuwigheid te leven. Dank u in de heerlijke naam van Jezus Christus. Radio Speranza Corazón. Radio Speranza Corazón. Es radio que lo cambia tu vida. Goedemorgen, broeders en zusters. Gezegende Sabbat. Vandaag in onze gebedstijd wil ik even stilstaan bij 2 teksten van de Bijbel. De eerste vinden we in 2 Timotheus 2, 8 en 9. Waar Paulus, dat gevangen zat in zijn laatste dagen, de tweede brief schreef aan Timotheus. En in vers 8 zegt hij: gedenk dat Jezus Christus uit de doden is opgewekt uit het geslacht van David, naar mijn evangelie, waarvoor ik kwaad lijd en zelfs boeien draag als een misdadiger. Maar het woord van God is niet geboeid. Ik wil hier even stilstaan bij deze laatste stuk. Wij op dit moment in de tijd van coronavirus lijken wel op gevangenen in onze huizen. We kunnen niet naar onze kerken gaan, maar luister wat Paulus zegt. Maar het woord van God is niet geboeid. We mogen wel in onze huizen zitten, maar dat betekent niet dat het woord van God niet gepredikt kan worden en dat we niet kunnen bidden. Ik wil ook stilstaan wat Paulus tegen Timotheus zegt in 2 Timotheus 4. 2 Timotheus 4, 5 zegt: en ik wil dat dit een bemoediging is voor elkeen van ons. Luister wat het woord zegt. Blijf gij echter nuchter onder alles. Aanvaard het lijden. Doe het werk van een evangelist. Verricht uw dienst ten volle. En hiermee wil ik elk van u bemoedigen. We hebben de social media, laten we het gebruiken ten goede van allen. De kerk is niet alleen maar de kerk of het gebouw waarin we bij elkaar komen. We zitten thuis, maar dat betekent niet dat we door kunnen gaan het woord van God te sturen en door te gaan met bidden. Daarom vanochtend in onze gebedstijd wil ik dat u stilstaat bij deze woorden, dat Paulus, terwijl hij gevangen zat, bijna aan het einde van zijn leven kwam, bemoedigt toch Timotheus. Laat deze woorden ons ook bemoedigen, zodat we door kunnen gaan met het preken van de evangelie, ondanks de situatie waardoor we heen gaan. En ik wil u vragen, laten we nu even in onze gebedstijd gaan. Geliefde Vader in de hemel, Vader, wij danken u vanochtend voor uw liefde en dank
Vader, dat we de Bijbel hebben en waar u ons woorden heeft gegeven om ons kracht te geven en ons te bemoedigen ondanks de momenten die we nu doorgaan, waar wij geprivatiseerd worden van onze vrijheid op vele vlakken. U geeft ons, ondanks dat alles, woorden zodat we aan vast mogen klampen. Ondanks de situatie van de coronavirus, uw woord blijft gepredikt worden door middel van de social media, want uw evangelie is niet gevangen, het is niet dood en er is niets dat het tegen kan houden. Daarom, Vader, op dit moment wil ik u vragen, Heer, dat u mag zegenen elk prediker die bezig is uw woord te brengen. Ter voeding van onszelf en van anderen, zodat ze bij de voet van de kruis kunnen komen. Bedankt, Vader van liefde, dat u dit mogelijk maakt, Heer. Heer, Vader, we willen u vragen en voor u leggen al degenen die aan het lijden zijn onder deze virus. Die heel ziek zijn. Er zijn enkelen die heel erg ziek en anderen die minder ziek zijn. We vragen u, Vader, waar u ziet, waar het mogelijk is, waar u ziet dat er nog leven is, dat u mag helpen, zodat mensen in leven gehouden kunnen worden. Vader, we vragen u dat u de geest van degene die kinderen, moeder of familieleden hebben kwijtgeraakt te bemoedigen. Vele duizenden en duizenden gaan overal in de wereld dood, Vader. Ik wil u vragen om de familieleden de kracht te geven en te bemoedigen. Vader, er zijn velen nu op dit moment die hongerig zijn naar uw woord, want het is het enige dat ze hebben om aan vast te klampen. Daarom vraag ik u, Heer, om ons te helpen, die het woord hebben om deze te presenteren aan anderen, zodat zij tot u kunnen komen. En op dit moment dat u ons weer komt halen, op de wolken des hemelen, dat u een grote menigte zal hebben om mee te nemen. Maak het hart van elkeen die dit bericht gaat horen open. En Vader van liefde, blijf met ons en bekrachtig ons en bemoedig ons, Heer. En laat ons weten dat u zelfs in deze coronavirustijd niet heeft achtergelaten. We vragen u, Vader, en we smeken u. En we vragen dit alles in de naam van de Heer Jezus Christus. Amen. Een gezegende Sabbat voor allen die hier zijn. En we zijn er om het woord van God te presenteren. En het woord van God halen we uit het boek van Daniel. We gaan naar de profeet Daniel. En door middel van het boek van Daniel krijgen we de geestelijke kracht om vooruit te gaan. Dus we zullen vooral ons focussen op het boek van Daniel 7. En we gaan vooral rondom Daniel 7:18 praten. Daarna zullen de heiligen der Allerhoogsten het koningschap ontvangen en zij zullen het koningschap bezitten tot in de eeuwigheid. En Daniel was in ballingschap en Daniel, terwijl hij een antwoord zoekt en een duidelijkheid zoekt, dus wordt hij gevraagd door een van de geleerden om duidelijkheid te krijgen. Laten we een basis stellen voor waarom de heiligen. We gaan terug naar de tijd van Daniel om uit te leggen. Als we ons herinneren, Daniel komt terug van de geschiedenis waar het volk van God in ballingschap werd genomen in Babylonië. Voordat ze daar aankwamen, onder andere toen het volk van God uit de woestijn kwam, zijn ze over een etappe van tijd heen gegaan waar ze bepaalde dingen moesten doen. Aan het einde van de tijd dat ze in de woestijn waren gebleven en ze kwamen eruit, zien we in het boek van Deuteronomium 5 vooruit, versen 13, 15 ongeveer,
zien we enkele dingen die we rekening moeten houden. Bijvoorbeeld, ze moesten van God houden met hun hele hart, met geheel hun ziel en geheel hun zijn en met al hun kracht. En versen 13 en 15 zegt dat ze God moeten vrezen en ze moeten niet achter valse goden gaan, zodat God niet tegen hen zou opkomen. Dus er was een waarschuwing tegen het volk van Israël dat wanneer ze uit de woestijn zouden komen en naar het beloofde land zouden gaan, moesten ze rekening houden met bepaalde dingen. Ik ga niet het gehele verhaal hierover dekken, maar op het moment dat ze uit de woestijn kwamen en ze kwamen in het beloofde land, hebben ze het woord van God niet gehoorzaamd. Dus automatisch begon het volk van God, hebben de zegeningen van God geweigerd. En in Babylonië konden ze zien wie ze waren. Dus wij als mensen, als we rondom ons heen kijken, zien we de zegeningen niet die we hebben van de bepaalde familie die we komen, of van een bepaalde huid die we hebben, of van vorm van lichaam die we hebben. We begrijpen het niet en dan zoeken we iets anders om te vervangen. Ze hebben de waarde die ze hadden niet aangenomen. En dus als ze een geschiedenis hadden geweten, hadden ze dit niet gedaan, dus met het gevolg dat ze anderen begonnen te imiteren. En dus kwamen ze tot het punt waar ze in Kronieken, in hoofdstuk 15 en 16, hoe God, daarna hij alle compassie had laten blijken en zijn liefde had laten blijken aan het volk, dat ze zouden begrijpen dat ze speciaal waren. En in deze 2 hoofdstukken versen kunnen registreren heel verdrietige woorden, dat ze onderwaardeerden wat God en de profeten en zijn woord. En ze herinnerden niet wat God hun had gezegd in Deuteronomium. En met als gevolg dat het woord dat geciteerd werd in Deuteronomium werd realiteit, dat als ze niet conform hem zouden gaan, dus dat hij tegen hen zou opkomen. Dus dat zijn woede tegen hen zou komen. Dus met als gevolg, toen de tijd voorbij ging en het zwaardere woord dat ik persoonlijk zag in deze versen, er was geen enkele genezing meer voor hen, er was geen oplossing meer voor hen. Dus er was geen andere dat ze zouden geholpen kunnen worden. Dus automatisch toen het daar kwam, werden ze in ballingschap genomen naar Babylonië. En in die tijd van ballingschap, daar is het interessant om op te letten dat het volk van Israël niet alleen door die etappen zijn heen gegaan, maar het boek van 2 koningen zegt dat toen de koning Josias, toen hij jong was en de mandaat kwam en dat hij op de troon zat, kwam een van de priesters het boek van de wetten. En het boek van de wetten werd aan het volk gelezen en Josia deed conform wat gedaan moest worden volgens de wetboek. Dus dit waren de boek der wetten waren de boeken die door Mozes werden geschreven, hoe ze zich moesten gedragen. En deze koning bracht in praktijk wat de Heer heeft gezegd. Dus het gevolg hiervan is dat Josia en zijn gezin zijn zegeningen kreeg vanuit hun gehoorzaamheid. Al deze dingen konden niet anders gaan. Dus het volk van God werd als slaaf in ballingschap genomen naar Babylonië. En het boek van Daniel gaat hierover. Waarom gaat het terug in de geschiedenis? Daniel vormde deel van een volk, maar op een bepaald moment moest hij alleen staan en moest zelf kiezen om het woord van God te gehoorzamen of volgens de gewoontes van zijn volk. En Daniel besloot om volgens het woord van God te leven. En toen hij dit beslissing nam om volgens het woord van God te leven, dus heeft Daniel zich voorgesteld dat hij zijn leven niet zou vergiften met eten dat
van Babylonië die op dat moment op tafel was. Maar niet alleen maar Daniel, was een grotere groep, maar Daniel zelf heeft de beslissing genomen om zichzelf niet te vergiftigen met dit voeding. Toen Daniel dit deed, kwam hij automatisch te vallen in een positie om gebruikt te worden door God. Dus hoe gebruikt worden? Dus hij werd een nuttige instrument in de hand van God. Om anderen te laten weten over God en ook zijn volk te laten weten over God. Dus in zo'n staat gaf God hem het voorrecht om de stem van God te worden. Dus hij kreeg dromen en visioenen. Ik ga de profetie niet behandelen in het boek van Daniel, maar wel wil ik focussen op de karakteristieken die hij moest hebben, zodat hij kon voldoen aan wat God van hem vroeg. En dan herinner ik me het woord, vooral aan de padvinders en de masterguides wordt gezegd, onder koud en onder hitte zal ik altijd een loyale padvinder zijn. Dus wie ik ben in de woord wat betreft Daniel, hij was een Jood, hij was een deel van het volk van God, moest niet beïnvloed worden door middel van wat hij de omstandigheden waarin hij woonde. Dus het feit dat hij als slaaf werd verkocht, deze omstandigheden, deze druk, maakte van Jozef niet een man die verbitterd was, die zomaar zijn leven leefde. Jozef bleef zijn karakter behouden voor God. Dus hetzelfde dat dit belangrijk was voor Jozef, was dit ook belangrijk voor Daniel. Door middel van het feit dat hij voor de dood stond, door een wet, door een decreet dat de koning had, deed Daniel niet twijfelen. Hij bleef standvastig staan. Maar waarom gebruik ik dit alles? Daniel nu, toen hij in ballingschap was, Daniel bleef zichzelf standvastig houden aan het woord van God. Hij bleef zich houden als een nuttige instrument. Dus als we in hoofdstuk 7 komen, dat is iets dat echt mijn aandacht riep. Als we hoofdstuk 7 lezen, in hoofdstuk 7, vers 15 tot en met 28 registreert hoe Daniel voelde toen hij deze visioen zag. Dus zullen we gaan lezen uit de Bijbel. Hoofdstuk 7, vers 15 zegt: de geest van mij, Daniel, was ontroerd in mijn binnenste en de gezichten die mij voor ogen waren gekomen, ontstelden mij. En 28 zegt, hier eindigt het bericht. Wat mij, Daniel, betreft, mijn gedachten ontstelden mij zeer, zodat mijn gelaatskleur verschoot. En ik bewaarde deze woorden in mijn hart. Dus op een bepaald moment, Daniel, toen hij deze visioen zag, het heeft hem zorgen gemaakt. Dus probeer de visioen in hoofdstuk 7 is een uitbreiding wat Daniel zag in hoofdstuk 2. Maar het was ietsjes meer groter, uitgebreider, zodat hij kon begrijpen. Maar op een bepaald moment, hoofdstuk 7 geeft details. En deze details heeft de aandacht van Daniel getrokken. Waarom? Want in details kon hij zien hoe het volk van God vervolgd en hoe ze gedood en hoe ze zouden lijden. En Daniel in zijn angst en in zijn pijn en om rekening te houden met ik geloof waar in het boek is geschreven en deel van dit geschrift zegt tegen me dat we een verlosser zullen ontvangen. Daniel had in zijn gedachten dat er een bevrijder zou komen voor hun. Dus hou rekening dat Daniel in hoofdstuk 9 komt vooruit om te bidden vanwege de 70 jaar om te eindigen met de. En als Daniel ziet hoe wat zou komen voor de heiligen, als we nu in hoofdstuk 7 in verse 18 komen.
Laten we lezen vanuit 15. Ik naderde, de geest van mij, Daniel, was ontroerd in mijn binnenste. En de gezichten die mij voor ogen waren gekomen, ontstelden mij. Ik naderde een van hen die daar stonden en vroeg hem de ware zin van dit alles. En hij sprak tot mij en gaf mij de uitlegging daarvan te kennen. Die grote dieren, die 4, zijn 4 koningen die uit de aarde zullen opkomen. Maar het is interessant om te zien dat vers 18 zegt direct, komt hij uit de visioen en laat Daniel een andere foto zien. Daarna zullen de heiligen des Allerhoogsten het koningschap ontvangen. En zij zullen het koningschap bezitten tot in eeuwigheid. En dan naar 9 toe gaat het weer terug. Dus het woord dat hij gebruikt in vers 18, de heiligen, dit woord is niet hetzelfde woord heilig dat op andere plekken wordt gebruikt in de Bijbel. De nummer, Arameese nummer, in dit geval gebruikt hij niet een Hebreeuwse woord, maar een Arameese woord. In 69:22 komt alleen maar terug in deze hoofdstuk. Alleen maar dit hoofdstuk komt vooruit hetzelfde woord. Het woord had een gewicht. Wat is het gewicht van dit woord? We moeten begrijpen dat het heilige woord, dat apart in het Hebreeuws, die komt uit 69:18, betekent iets dat geheiligd en apart gelegd is, een ritueel of een ceremonie, door middel van een ritueel of ceremonie. Dus het feit dat hij nu heilig en de persoon zelf is heilig. Heilig betekent hier degene die je apart legt, is op een speciale manier gedaan. Ondanks deze omstandigheden dat de wereld doorheen is gegaan, deze persoon dat heilig is, kan de hemelen erven. Dus dan ga ik terug naar waar Adam en Eva zijn gekomen. De redenen waarom Adam en Eva de paradijs moesten verlaten, omdat ze één werden met de zonden. En hierdoor konden ze niet door blijven leven. Dus moesten ze weggaan. Dus degene die in de aangezicht van God gaat en in de aangezicht van God blijft, moet terug kunnen gaan in een staat waar hij één wordt met God. In deze hoofdstuk dat de mens in deze staat zal komen. Als de mens in de staat van heiliger moest komen, betekent niet dat men niet meer zonde zou begaan, maar zijn natuur zou blijven, maar zijn leven wordt niet gedirigeerd door deze natuur. Maar er zal een andere natuur, een ander karakter in de persoon zijn. En deze karakter zal die persoon leiden. En dan komt bij mij dan op de situatie waar toen Jezus en zijn discipelen zaten en Jezus begon het proces van voetwassen. Laten we in het boek van Johannes gaan. Johannes 13, we beginnen bij 5 naar beneden. Daarna deed hij water in het bekken en begon de voeten der discipelen te wassen en af te drogen met de doek waarmee hij omgord was. Hij kwam dan bij Simon Petrus. Deze zeide tot hem: Heere, wilt gij mij de voeten wassen? Jezus antwoordde en zeide tot hem: Wat ik doe weet gij nu niet, maar gij zult het later verstaan. Petrus zeide tot hem: Gij zult mijn voeten niet wassen in eeuwigheid. Jezus antwoordde hem: Indien ik u niet was, hebt gij geen deel aan mij. Dus wat Jezus deed was een voorstelling van zijn dood aan de kruis. En Petrus begreep niet dat het bloed van Jezus Christus zou ons wassen. Het zal ons apart leggen. Het zal ons omvatten. En door het onbegrip van Petrus heeft hij dit geweigerd. En dus blijven we doorgaan. En Simon Petrus zeide tot hem: Heere, niet alleen mijn voeten, maar ook de handen en het hoofd. En Jezus zeide tot hem: Wie gebaat heeft, behoeft zich alleen de voeten te laten wassen, want hij is geheel rein. En gij lieden zijt rein, doch niet allen. Dus hier ziet je weer dat deel van
de heilige persoon. De persoon die apart is met een veranderde karakteristiek. De karakter die in Simon Petrus was, is niet dezelfde karakter dat staat in Judas. Dus met als gevolg dat Judas handelingen heeft begaan dat hem tot vernietiging leiden. Dus broeders, laten we begrijpen. De belangrijkheid van het bloed van Jezus Christus wordt gerelateerd aan degenen die in de hemel moeten gaan leven. Om een heilige te zijn, heb ik de bloed van Jezus nodig om in die positie te zetten. En rekening houden dat op het moment dat Daniel door deze visioen ging, deel van dit verhaal was niet voor Daniel en zijn tijd. Maar het was een visioen dat deel was in zijn tijd de eerste dier en de tweede dier. Maar als hij overkruist naar de laatste beest, dat vreselijk was met 10... Het is een beest van de tijd in die wij nu in leven. Dus, en God verzekert hem dat de karakteristieken, zowel in de tijd van Daniel als in onze tijd, de mensen waren in Daniels tijd, werden apart gelegd door middel van de ritueel, van het offer van het lam. Maar in onze tijd hebben we het voorrecht om Jezus als onze lam te hebben. We hebben nu geen lam nodig. Wij moeten alleen maar Jezus aannemen. Dat geeft mij dus de wassen van de zonden en ik word vergeven. Niet alleen maar door het ontvangen Jezus krijg ik vergiffenis. Ik moet opnieuw geboren worden. En het opnieuw wedergeboorte geeft mij een nieuwe karakter. Degene die wedergeboren wordt een nieuwe schepsel. Als we in Galaten gaan, dan zegt hij tegen ons, dan wijst hij naar de karakteristieken van degene die van het vlees komen en degene die van de geest komen. Dus laten we goed een begrip hebben. Het woord heilig richt zich op een specifieke karakteristiek die ze nodig hebben om op een bepaald moment de hemel te kunnen beërven. Laten we gaan in Hebreeën 10. Como conosco tem confiança para dentro el lugar santo por meio de sangue de Jesus. Dus door de sangue de Jesus a cobrir-nos, door que la apartar-nos, door que la... Doordat het bloed van God ons apart heeft gelegd, ons schoongemaakt heeft van de zonden, kunnen we in de heilige plaatsen komen. Ik wil wel dat je weet op een bepaald moment dat als het toen volk van Israël in de woestijn was, toen ze de tabernakel hadden gemaakt, de priester kon niet met zonden voor God komen. Anders zou hij doodgaan. Dus op een bepaald moment kregen de heiligen de kans om in de heilige plaats te komen. Ze konden in de tegenwoordigheid van God komen, want zijn zonden zullen er niet meer een hindernis zijn door middel van het bloed van Jezus. Door middel van langs de nieuwe weg en leefdeweg die hij ons ingewijd heeft door het voorhangsel, dat is zijn vlees. Dit is belangrijk van ons. De Heer Jezus is gestorven zodat we eeuwig leven kunnen erven. Maar de verantwoordelijkheid om dit te accepteren is in mijn en uw handen. Dus Jezus heeft het werk gedaan. Maar om het effect te hebben in mijn leven, moet ik het bloed van Jezus accepteren, zodat hij mij kan dekken en mij kan helpen om te bereiken. In Openbaring 7 zegt het in vers 14. En ik sprak tot hem, mijn Heer. Deze zijn het die komen. Mijn Heer, gij weet het. En hij zeide tot mij, deze zijn het die komen uit de grote verdrukking. En zij hebben hun gewaden gewassen, die wit gemaakt zijn in het bloed des lams. Dus verwijzende naar onze tijd, er zal een moeilijke tijd zijn. Het is profetisch bepaald door de Bijbel en het is ook bij Daniel bewezen. We zullen door moeilijke momenten gaan, maar degenen die hun
kleding wassen in het bloed. Zij zullen apart en voor een speciale doel. Dus broeders en zusters, ik wil nadruk leggen het feit dat ik heilig gemaakt word, dat ik apart gelegd word door het bloed van Jezus Christus, heeft een doel, niet alleen maar mijn verlossing. We gaan terug in het boek van Hebreeën. Hebreeën 13. En de vers 12 zegt, laten we 11 komen, want van de dieren waarvan het bloed als zondeoffer door de hoge priester in het heiligdom werd gebracht, werd het lichaam buiten de legerplaats verbrand. Daarom heeft ook Jezus ten einde zijn volk door zijn eigen bloed te heiligen buiten de poort geleden. Dus in vers 20 en 21 is interessant. Wat zegt het? De God nu des vrezes, die onze Heere Jezus, de grote herder des schapen, door het bloed van een eeuwig verbond heeft teruggebracht uit de doden, bevestigen u in alle goed om zijn wil te doen. Dus het belangrijke is, de interessante is, in het woord heilig, in het woord apart gelegd worden voor een speciale doel, is het feit dat ik nu geëquipeerd word om een instrument van God te worden, een speciaal werk te doen voor God. Daarom nam ik Daniel als voorbeeld. Toen Josias het boek van de wetten kreeg en deze presenteerde en Daniel dit hoorde, heeft hij dit in zijn hart en gedachten gezegd, zoals Deuteronomium zegt, je moet de Heere God liefhebben met heel je hart, met heel je ziel en heel je gedachten, heeft Daniel dat gedaan. En omdat Daniel dat heeft gedaan, automatisch is de manier hoe hij handelt in leven, is zijn karakter veranderd en hij werd apart gelegd als een gezegende man in het aangezicht van God. Hij werd gezien als een man van God dat gebruikt kon worden. En ik en u zijn geen uitzondering. Het geldt voor u en voor mij. Zodat u zijn wil kan doen en bevestig u in alle goed om zijn wil te doen terwijl hij aan ons doet wat in zijn ogen welbehagelijk is door Jezus Christus. Het feit dat ik apart gelegd ben is niet iets heb gedaan, is omdat ik iets geloofde en in praktijk heb gebracht wat ik geloofde. Het feit dat ik heilig ben, het feit dat ik apart ben gelegd door het bloed van God. En dit heb ik Jezus Christus heb aangenomen als mijn verlosser. En mijn leven had gegeven aan Jezus Christus om in praktijk te handelen zoals Christus zegt dat goed is. Dan word ik gezien als een heilige. Dan krijg ik het voorrecht om eeuwig te leven in de hemel. Het problemen, de situaties moeten mij geen zorgen baten. Ze moeten me niet uit mijn controle halen, uit mijn beheersing. Ik moet mijn gedachten gefocust houden, gericht houden. Ik moet weten wie ik ben. Ik ben gekocht door het bloed van Jezus. Ik heb waarden. Ik ben gekocht door een speciale bloed, niet van een dier. Dus ik ben iets compleet. Ik ben in een staat veranderd dat ik met de hemel kan communiceren. En door middel van mijn communicatie met de hemel kan ik voldoen aan de wil van God. Broeders en zusters, wij leven in een tijd dat deze profetieën dat ze zullen gebeuren. God verwachten we dat we instrumenten zijn in zijn handen, zodat we kunnen proclameren dat Jezus is doodgemaakt voor het leven voor de eeuwigheid. Jezus zijn bloed is vergoten om mij een nieuwe schepsel te maken. En wat in het woord is gebleven, zijn bewijzen. En op zodanige wijze dat we ons bereid zetten, dat we instrumenten kunnen worden in alle tijden die zich voordoen. Als we ons in een situatie van chaos of in angst of pijn, moeten we ons herinneren dat we gekocht zijn
door het bloed van Jezus Christus. We zijn apart gelegd door het bloed van Jezus Christus. We zijn rein gemaakt door het bloed van Jezus Christus. We worden gezien en als heiligen door God. Want God weet de kracht dat het bloed van zijn zoon had. De effect dat het kan hebben op ons als we ons apart leggen en ons geven aan God. Laat het zo zijn, nogmaals, broeders en zussen, dat we ons kunnen zien als vrouwen en mannen die bevoorrecht zijn. Want we zijn gekocht door het bloed, allemachtige bloed van Jezus. En door middel kunnen onze harten vredig zijn. Want we zullen de koninkrijk des hemelen bereiken. Laat deze hoop ons kracht geven en geloof geven en vrede om vooruit te zien, om de heerlijke dag te zien dat we onze verlossing voor altijd zullen zien. Dat God ons mag zegenen, dat ondanks het feit dat we moeilijke momenten zien in het leven, dat we niet uit het oog verliezen dat we door de hemel apart zijn gelegd als vrouwen, mannen, jongeren, als heiligen, omdat het bloed van Jezus ons apart heeft gelegd om instrumenten te gebruiken in de handen van God. Dat God met ons mag zijn en zijn genade op ons mag liggen. Querido coronavirus, Papi, para declararnos guerra. Sin razón. Sin motivo. Creando incertidumbre. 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 O exército tá grande,
hopi grande. Bota tur caminda. Aunque nos no por miravo. Porque proibí. Nos braçamento. Nos saludo. Nos libertad. Porque confundinos. Tuna-nos miedo. A nos por 30 de pánico. Querido coronavírus. Lagami. Pisabo. Como no por véncenos. Nos ejército está más grande. Nos tem fé. Nos tem esperanza. Nos te ayuda a otro. Nos tem paz. Mas sobre nós, taquere em Deus. Respeita. Mi amigo Dan. Mi vizinha. Respeta nos família. Están enfermo. Están débil. Nos médico. E enfermera. Nos heroína. Verdadero héroe. Nos a confia em Deus. Está na controle. Dios está na controle. Deus está na controle. Querido coronavírus. Deus está na controle. Denje mi confianza. Dios está na controle. Querido coronavírus. Deus está na controle. Radio Speranza Corazón. Radio Speranza Corazón. E Radio Culo cambia tu vida.